Zo, hallo allemaal. Ben jij het hier met alweer de laatste dag van de Hollandse Lenteweek? Ik tot op heden heb ik er wel erg van genoten. Erg leuk om te doen en weer cadeautjes te bedenken. En ik ga jullie laten zien wat we vandaag als laatste cadeautje hebben. En dat is deze leuke molen. Die zelfs ook nog kan draaien. Eigenlijk op twee manieren. Want je kan aan het rietje draaien. Maar je kan ook aan de wieken draaien. En dan zit daar natuurlijk ook nog een cadeautje in verstopt. En dat is deze. Je kan hem natuurlijk ook, als je de doorsnee van deze 6,5 en van de bakjes volgens mij, ik even goed zeggen, 8 bij 8 ongeveer. Dus je zou er ook een leuk plankje met een bloembolletje in kunnen doen. Hè. Het is vrij hoog, dus als je een leuk klein potje met bloemetjes hebt, kan dat er natuurlijk ook in. 1, 2, hoppa. Dat is hem. En wat heb je dan nodig uit je pakket? Oh, dat is de splitpen en twee magneetjes. En die ga ik even ergens handig wegleggen. Dat ik ze niet zo meteen kwijt ben. Omdat ze ergens aan vastgeplakt zit. Even zo. Je hebt nog een stukje touw over. Lint over als het goed is. Die ga ik gebruiken. Ik heb nog een bijtje. Die kan je bij dit cadeautje gebruiken. Kan je ook bij een van de vorige cadeautjes natuurlijk gebruiken. Even kijken of ik nog een ander cadeautje hier bij de hand heb liggen. Even kijken. Zo. Kijk. We hebben natuurlijk die. En we hebben deze nog. Kijk, je kan natuurlijk ook hieraan hangen. Hierbij doen of hier, dan moet je hier even een gaatje in maken en dan kan je hem natuurlijk ook zo erin hangen. Dat is natuurlijk niet te zien op de video, maar dat zijn nog opties voor het bijtje. Ik was hem even vergeten, dus ik dacht, nou dan laat ik hem vandaag nog even zien. De sticker made in Holland, het rietje. Er zit een rietje in je pakket. Ik heb een effe. Ik heb geen idee wat er eigenlijk precies in jullie pakket zit. Je hebt nodig of een kleine ronde pons. Dit is 1 inch. Of een snijmalletje van ongeveer dezelfde grootte. Iets groter mag ook nog. Maar dit is wat ik heb gebruikt. En dan een gaatjestang heb je nodig. En dan uit je pakket nog het stuk van het tasje wat over is en het kraft. Zeg ik dat goed? Ja, dat zeg ik goed. Dus dan gaan we beginnen met de het overgebleven gedeelte van de tas. Dus even kijken, dit is heb ik even mijn railbord nodig. Dus voor de rest heb je gewoon je basis nodig, hè? Dan moet ik eindelijk even mijn vouwbenen hebben. Even kijken waar die is. Zo. Dat is die. En dan ga ik deze rillen. Ik leg de open kant naar rechts. En dan ga ik hem rillen op 7,8. Dus ik ga deze rillen op 7,8. En dan gaat natuurlijk hier, is die vrij dik. Dus dat doe ik dan nog even. Kijk, met een railpen, ik doe het even met mijn vouwbeen. Zeker weet dat hij er goed doorheen is. Ja. En dan draai ik hem om. En dan ril ik de
vanaf de bodem op 16,5. Die doe ik ook even het laatste stukje nog, want dat is ook wat dikker. Zo. Op die manier. Die even hierheen. Dan ga ik hem hier inknippen. Dus ik ga deze inknippen. Op die rillijn tot aan deze rillijn. Knip hem iets. Schuin weg. Dan knip ik deze ook in. Die ook. En dan hebben jullie wel, denk ik, deze ook. En deze knip ik dan ook weer iets schuin weg. Zo. Op die manier. Oh, en dan heb ik er nog twee. Ik moet die twee ook nog even inknippen. Dat hier een heel vliepertje aan zit. Die knip ik gewoon even eraf. Zo. En dan ga ik het even omvouwen. En dan kunnen jullie al een beetje de contouren zien ontstaan natuurlijk. Deze vouw ik hier naar binnen. Aan deze kant ook. En die. Nou, dan schiet het wel aardig op. Even kijken, als je hem dan zo neerlegt. Dus je hebt die twee open flapjes aan de achterkant. Dan plak ik deze flap, plak ik helemaal dicht. Oh, ik heb net ergens mee zitten knoeien. Dus aan de achterkant, de rechter, pak ik deze van dicht. Aan de andere kant plak ik hem niet helemaal dicht. Maar plak ik eigenlijk alleen dit randje dicht. Dus het buitenste randje. Ja, buitenste randje.
Of ja, het binnenste randje. In ieder geval die tegen de vouwlijn aan zit. Dus niet deze, maar die. Want kijk, dan kan je hem dus zo in elkaar schuiven. En dan blijft die achterkant netjes recht dicht zitten. Anders heb je nog kans dat hij naar beneden gaat schuiven. Dat doet hij nu ook, maar dat komt omdat het nog niet helemaal in elkaar zit. Dan ga ik heel even nameten. Dit moet ongeveer 16,5 hoog zijn. Nou, dat klopt aardig. Hij is alleen niet helemaal recht volgens mij. Of lijkt dat maar zo. Nou, dat verzin ik wel wat op. Dan ga ik de bovenkant dicht plakken. En wat daarin belangrijk is, en daarom schuif ik dan deze even in elkaar. Dat hij dus ongeveer dezelfde breedte wordt. En dat was, wat zei ik net, 7,8. Ja, hier, ja. Dan heb ik even een paperclip nodig. En die heb ik net verstopt. Dus ik heb hier nog een liggen die half-half is. Wat ik dan dus even doe. Dan wil ik hem hier op 7,8. Yes. Doe ik even een paperclipje eraan en dan kan ik deze mooi zo in elkaar plakken. Welke volgorde je dat doet, maakt me niet uit. Als ze maar aan elkaar vastzitten. Kijken of dit nog steeds goed gaat dan. Ja. Je kan het ook met tape doen natuurlijk, hè, maar ik dacht ik gebruik even lijm, dat is net iets makkelijker. Die even voorzichtig open. En dan nou, dan zit hij volgens mij wel aardig in elkaar. Ja. Dan heb je nodig je twee magneetjes. En een beetje tape. Nou, deze is wel heel klein. Even mijn 9 mm tape. Dan doe ik hem hier aan de buitenkant. Dan moet ik even zorgen dat ik wel. Ik vouw hem even zo, dat is makkelijker. Dat ik dus binnen deze lijn blijf. En een beetje zo in het midden. En ik plak hem dus hier wel aan de buitenkant. Want hier komt designpapier overheen. Dat kan je aan de binnenkant ook doen, maar dat heb ik niet gedaan. Oh, ik wil zeggen, wat is dit toch dik? Maar de twee magneetjes aan elkaar zitten. Ik vond het al zo gek. Die. Een stukje tape op dat magneetje aan de andere kant. Oh, dan is het eigenlijk wel handig dat ik ze zo gevouwen heb. Dus dat ik deze even hier overheen heb geplakt. Dan kan ik die zo vastplakken. En daar nog weer een stukje tape overheen.
1, 2, 3. Ja, ja. Nou, magneetjes doen het prima. Maar ik wil eigenlijk even deze erin geschoven hebben. Zo. Kijk. En dan heb je hem eigenlijk. Kijk, en dan zie je dat ik hier hartstikke scheef uitkom met dat onderkantje. En dat vind ik dan weer niet zo mooi. Dus dan... Oh. Nou, dat is makkelijker van een magneetje en een metalen liniaal. Kijk, kan ik dat zien? Ja, jullie waarschijnlijk niet, maar voor mij lukt het net. Nou, dan zit de onderkant van je molen eigenlijk al in elkaar. Maak er weer een lekker zootje van. Zo. En dan heb je natuurlijk nog een bovenkantje nodig. En daarvoor heb je nodig in eerste instantie het stuk kracht wat je nog over hebt. En dat is, als het goed is, nog 21 bij 23,2. Ik leg de kant van 23,2 tegen de bovenkant aan. Dus deze is 21, dit is 23,2. En dan snij ik een stuk van 9. En nog een keer 9. En dan snijden we deze doormidden. En als het goed is, is dat 2 keer 2,6. Ja. Twee stroken van 2,6. Die gaan doormidden. En dat is dan dus 21 gedeeld door 2 is 10,5. Dat doen wij de andere ook. Dus je hebt 4 strookjes van 2,6 bij 10,5. En de ene strook van 9 snij je af op 14. En de andere op 19. Dus ik heb een strook van 9 bij 19 en 9 bij 14. Dan heb je dit stukje nog over. En daar ga ik dus even twee rondjes uit. Nou is dit wat stugger. Ik heb wat stugger papier, dus dat gaat nog niet zo makkelijk. Maar goed, gelukt. Oh, daar ging de onderkant van mijn molen. Oh ja, moet nog rillen. Aha. Die strook van 19. Ril ik aan beide kanten. Dus aan de ene kant op 5 en aan de andere kant op 5. En die strook van 14 ril ik in het midden op 7. Je kan hem ook dubbel vouwen, maar mijn ervaring is dat het meestal niet zo mooi wordt. Yes. Dan heb je hier rillijn van 5 en dit stuk is 9 en dan zet ik in het midden even een streepje, dat is op 4,5. Deze kant ook. En dan ga ik eigenlijk vanaf die hoek hier op die rillijn, kijken of ik dat, hier zit de rillijn, hier heb je die, dat middelste streepje van 4,5, daar ga je rillen. Bij mij zit hier die rillijn. Ja, daar zien jullie denk ik helemaal niks van. Ik doe het even zo nu. Dat kan natuurlijk ook met je rilbord. En doe ik aan de andere kant ook. Ik vouw hem even iets om, dan kan ik het gewoon beter zien.
Dus weer vanaf het midden tot aan die andere lijn. En dan even kijken, zijn ze een beetje, nou, is niet helemaal fantastisch er doorheen, maar je kan redelijk ze omwouwen. Ja. Niet te ver, want ik ga hier eerst nog een gaatje maken. Daarom heb je een gaatjestang nodig. Even kijken, het grote gaatje. En die wil ik dan ongeveer hier in het midden. Ik doe hem gewoon zo ver mogelijk naar beneden. En zo. Zorg dat ze ongeveer wel op dezelfde hoogte zitten. Anders krijg je een scheve molen. En nu ga je merken, dit past niet. Daar hebben we ook nog speciaal pontje voor, maar dan kom ik niet zo ver. Dus wat je kan doen is of met je schaar. Ik heb een ronde pincet, vind ik net iets makkelijker. Maak het gaatje even iets groter. Niet te groot, maar zodat net je rietje er doorheen past. Oh. Ja. Ik zal het aan de andere kant even laten zien met de schaar. Ik vind dat iets minder makkelijk gaan. Misschien kan het trouwens ook wel met mijn vrouwbeen, zit ik me nu te bedenken. Marietje trekt een beetje krom. Yes. Heb eens. Er zijn allerlei manieren om dat gaatje net iets groter te krijgen. Dat is die. Oh, en ik heb nog twee gaatjes nodig. En dat is in het midden van deze rondjes. En daar is ook het kleine gaatje. Dan voor gebruik. Even kijken of dit ongeveer in het midden is. Oh, nou. Dan ga ik nooit meer gokken. Nou, klopt aardig. Zo op blote oog. Ik hou ze even mooi recht op elkaar. Zo. Zie je twee grote rondjes en hier twee kleine rondjes. Even kijken, ja, die hebben we ook. Die hebben we. Splitpen hebben we nog en een touwtje. En deze strookjes. En deze strookjes ga je eigenlijk aftekenen op 3. En dan vanaf de rechterkant op 1,5. Wacht even hoor. Het is een beetje lastig te zien dat potlood op dat kraft. Maar goed. Dit stuk kan er dan af. Dus je zet op 3 hoog een streepje en dan vanaf rechts op 1,5. Dus dit hoekje gaat eruit. Ik doe dat even met schaar. Dan kan ik die even weggummen en ik heb mijn gum net laten vallen, dus ik doe het even zo. Kijk, en dan wordt het op de andere strookjes een stuk makkelijker.
leg ik deze er mooi bovenop en dan kan ik dat hoekje aftekenen. Dat is makkelijker als dat ik ze allemaal moet gaan uitmeten. Dit is sneller. En ik gok dat dit filmpje al wel wat langer gaat duren als de rest. Let dus op dat je ze overal aan dezelfde kant eruit haalt. Of je moet het papier kunnen omdraaien. Soms heb je ook dat de andere kant van het papier van het kraft net een ander kleurtje is. Zo. Hij zit er moeilijk te doen. Dat zijn die. En die ga ik dan even op mijn kaart plakken. Ik doe er even iets onder. Dat is eigenlijk heel simpel. Ik leg de randjes tegen elkaar aan. Je kan natuurlijk ook met tape doen. Als je nu designpapier op die wieken wil hebben, dan heb ik hier natuurlijk ook gedaan, zou ik dat nu doen. Ik doe het even niet, want dan wordt dit filmpje heel lang. Dus ik ga straks wel even pielen. Er zit weer eens een keer wat is erin blijven hangen. Nou, hij is hardnekkig vandaag. Hebben ze. Ja. Hier wil ik ook een gaatje in hebben. Beetje in het midden van waar ik ze op elkaar heb geplakt ook. Ik doe weer een klein gaatje. Natuurlijk wel wat dikker, dus gaat niet helemaal perfect, maar maakt niet uit, want dan zie ik straks toch niks meer van. Zo, die. En dan heb ik nog drietje. En dat teken ik even op een halve centimeter een streepje. Zo. En dan knip ik hem op 4 punten tot aan dat streepje in. Zo. Oh, ik zei hier moet een klein gaatje in. Ja, aan de ene kant wel, maar aan de andere kant moet een groter gaatje. Dus ik ga nu nog even... een grotere maken. Want hier moet dat rietje doorheen. Dus ik moet ook het gaatje weer even iets groter maken. Anders past het rietje niet. Kijk. Tadaa. Goed. En dan wil ik deze zo vastgeplakt hebben. Dat doe ik met lijm. En dat betekent wel dat het iets langer de tijd nodig heeft om te drogen. Daarom doe ik het nu maar even eerst.
proberen om het rietje een beetje recht te houden. Ten opzichte van deze. Ja. Volgens mij gaat dit redelijk goed zo. Die kan even aan de kant. En toen? Ja. Kijk. Ho. Deze nog even netjes omvouwen. Dit wordt natuurlijk het dakje. Van de molen. Die even erbij. Nou, dat hoeft eigenlijk niet eens. Kijk, want deze komt dan zo hierop. Dus wat ik gedaan heb, is aan de buitenkant van dit hele geheel. Doe ik op die zijkantjes even tip. Schuine kantjes, zeg maar. Even met mijn goede schuin, dat doe ik eigenlijk normaal niet, maar goed. En dan ga ik hem aan één kant vastplakken. En ik doe daar wel een beetje lijm bij, want dan kan ik nog schuiven. Zo. Zorg ik dat hij netjes gelijk ligt met het randje. Gaat dit goed? Ja, dit gaat goed. Kijk. Want dan kan het rietje er doorheen. Deze komt dan natuurlijk zo, maar dan pas ik hem nu vast even. Dat is... Ja, kijk. Kijk. En dan kan ik die straks vastplakken. Kan ook nu, maar dan zit je iets meer te pielen om dat rietje er straks goed doorheen te krijgen. Dus vandaar dat ik altijd even van tevoren probeer. Dan, als je dit dus hebt beplakt met designpapier, dat is wel echt makkelijk. Dus ga daar een splitspen doorheen. Zorg dat hij niet helemaal er tegenaan gaat. Want dan, kijk, nu gaat dat nog niet zo makkelijk. Maar dan heb je nog wat ruimte om te spelen. Nou, maak ik hem net. Ik doe die lipjes even goed naar beneden. Kijk, dat ze er net iets meer wel invallen. Ja, die past ook nog. Dus die gaat zo. Kijk, en dan kan hij dus nog zo draaien. Dus zorg dat je hem niet te strak doet, want dan draait hij niet meer zo makkelijk. En dan gaat die hier overheen. En dan zijn die
pennetjes te lang. Dus die knip ik even af. Ik ben natuurlijk weer mijn schakel. Maar... Nou, dit is toch mijn oude. Ik gebruik er altijd een andere schaar voor. Maar dit gaat ook. Ze liggen nu overal en nergens. En dit doe ik wel even met een stukje tape. Moet ik dus opletten dat ik hem hier... Kijk, nu gaat hij bij mij, trekt hij hier een beetje strak. Dus ik doe even mijn nagels er een beetje tussen. Ja, dit gaat beter. Yes. Een stukje tape eroverheen. Doe maar even twee stukjes tape. Dan krom ik tape weer eens een keer in het verkeerde bakje. In mijn gereedschapsbakje in plaats van mijn, noem je dat? Mijn afvalbakje. En dan moet die hierop. Daar ga ik wel weer een beetje lijm bij gebruiken. Even een beetje priegelen om dat goed aan elkaar te krijgen. Maar hij heeft er niet zoveel zin in vandaag. Moet natuurlijk wel een beetje voorzichtig doen, anders sloop ik mijn bieken van mijn molen. Dat kan natuurlijk niet. Maar hij zit volgens mij. Yes. Nou, dan kan die echt uiteindelijk vast. Hierdoor. Je kan hem nu dus niet neerleggen, want dan gaan je wieken krom. Of je moet er even iets onder leggen. Zo. Ik heb deze stukjes niet beplakt. Mocht je dat wel willen doen, dan zou ik dat wel even... nou, dat kan nu ook nog. Dan moet je het rietje er even uithalen. Maar moet je net iets meer priegelen om hem er weer in te krijgen. Maar het kan wel. Dat is die. Nu zit deze redelijk stroef. Maar mocht je gaatje nou net wat groter zijn, loop je natuurlijk de kans dat die wieken eruit schieten. Wacht, ik doe het even. Nee, dat kan niet. Heb ik even iets? Oh ja, hier. Ik heb nog een rolletje krachttape. Dus
die hoog genoeg? Dat ken net. Kijk, je hebt hier een stukje lint nog. Pak ik even mijn 6 mm tape, even mijn begin zoeken. Hier. Ja, je hebt wel een kans. Niet heel veel nodig. Zo denk ik. En het grappige is, een vriend van mij is molenaar op de Zaanse Schans. Dus ik heb toch ook wel een paar keer het van dichtbij gezien. En daar zullen er vast meer hebben gedaan natuurlijk als je een keer op de Zaanse Schans bent geweest. Alleen ik ben dan ook wel echt helemaal in de molen geweest. Ik moet zeggen dat dat wel leuk is om te doen. En er zit veel meer techniek achter als wat ik nu aan het doen ben natuurlijk. Want dit is maar een beetje simpele versie. Maar ik vind het idee dan wel heel leuk. Kijk, zo, nu kan hij er niet meer uit. Dat is dan wel zo makkelijk. En als je nou... Hij werkt op een houtzaagmolen. En dan kan je de kap ook van draaien. Want je moet zorgen dat de wieken natuurlijk in de wind zitten. En dan hangt hier een heel groot touw aan. En daarmee kan je dan ook de kap weer laten draaien. Dus vandaag hangt er bij mij een leuk bijtje aan. Maar wat ik zei, ja, die kan je natuurlijk ook op andere cadeautjes gebruiken. En sowieso, als ik dit nu ga ronddraaien, werkt het ook iets minder goed. Dus het idee was leuk, maar de uitvoering is wat minder. Dan heb ik nog de basis van mijn molen. En eigenlijk is het heel simpel. Deze plak je daar helemaal aan het eind. Als je dit ook hebt bekleed, want anders is het echt geen doen. Plak je deze hier bovenop. En dan heb je dus een molen. Ik ga hem dus nu niet vastplakken, want ik wil hem eerst nog aankleden. Kijk, ik heb hier het spring is hier papier gebruikt. Waar is mijn blokje? Hier, een kleintje. Dan heb ik daar gewoon een extra randje langs gedaan. Maar mocht je nou het grotere blok hebben. Oeh, daar ging mijn molen. Dan kan je die natuurlijk gebruiken. Die is hoog zat. Dat heb ik trouwens bij deze ook wel gedaan. Aan de achterkant met dit papiertje. En ik heb natuurlijk nog leuk de sticker Made in Holland erop gedaan. Ja, dat was hem voor deze keer. Deze cadeautjesweek. 5 cadeautjes in een beetje Hollands lenteweek tuinieren thema. Ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. Melanie en ik in ieder geval wel. En volgens mij over een paar maandjes is er weer een cadeautjesweek. Maar dat horen jullie dan vanzelf. Doei doei!